De documentaire Gameface van neerpeltenaar Michiel Thomas heeft in Toronto de publieksprijs gewonnen op een Holeby Filmfestival. In de documentaire Gameface toont Michiel Thomas hoe twee atleten uit de kast komen. 2,5 jaar lang volgde Michiel Thomas zijn hoofdpersonages. In Oklahoma, they know me as the basketball player, but still feels like they don't know the real me. There's a possibility that people are going to come after me. They're not going to understand, so I have to be ready. De documentaire Gameface werd al positief onthaald in de States, nu dus ook in Canada. Op het LGBT Filmfestival in Toronto, voluit lesbian, gay, bisexual en transgender filmfestival, voor holibies en transgenders dus, won de prent de publieksprijs. De laatste 4 voorstellingen die we hebben gehad, hebben we telkens een staande ovatie gekregen. Zaterdag hadden we een voorstelling in San Diego en toen hebben er zelfs mensen moeten wenen tijdens de Q&A, de vragensessie achteraf. Dus dat doet toch wel iets als je weet dat de film de mensen raakt en dat het zo'n effect heeft bij de mensen. De documentaire Gameface slaat helemaal aan in de Verenigde Staten. Echt promotie voeren hoeft zelfs niet meer. Ik merkte dat ik vooral zelf in het begin initiatief moest nemen met de film in te zenden naar filmfestivals. En nu zijn de rollen eigenlijk omgekeerd. Nu zijn het de filmfestivals die mij contacteren of dat ze de film kunnen screenen. De film van Michiel Thomas draait momenteel vooral op Holeby filmfestivals, maar door het succes zal dat snel veranderen. Het succes op deze Holeby filmfestivals, dat ontgaat ook niet de andere filmfestivals. En daarom heb ik nu ook heel veel mails gekregen van andere filmfestivals. Eind deze maand is Gameface ook te zien op Framelines, het grootste Holeby filmfestival ter wereld. En kan alles in een stroomversnelling komen. Maar even belangrijk, de film lijkt de Verenigde Staten ook wakker te schudden. Telkens als we op een filmfestival zijn in verschillende steden overheen Amerika, krijgt de film ook wel heel veel aandacht in de media. En zijn er heel veel interviewaanvragen voor Fallon en Terrence, de 2 atleten in mijn film. Omdat het een onderwerp is dat de mensen boeit. Dus heel van deze tijd en mensen zijn erin geboeid. Amerika is de eerste plaats waar Gameface doorbreekt. Maar Michiel hoopt hoe dan ook snel met zijn docu naar België te komen.